Champagne is een topproduct. Heel lekker puur, maar ook overheerlijk in combinatie met andere ingrediënten. Cocktailshaker Manuel Wouters maakt voor ons een sprankelende champagnecocktail. Nu maak ik voor jullie een van de meest bekende cocktails, de Mojito. Maar dan met champagne, de Mojito Royal. Welke ingrediënten hebben we daarvoor nodig? Ik gebruik een rum die 3 jaar gerijpt is op eiken vaten. Verse munt. Rietsuiker. Vloeibare suiker. En vers limoensap. En of course, champagne. Hoe beginnen we daar precies aan? We nemen een dubbel Collins glas. We nemen een 10 à 15 blaadjes munt. Wat wel belangrijk is, dat we enkel de blaadjes nemen en niet de stelen. Want als we de stelen gaan kneuzen, dan gaat de cocktail veel te bitter worden. Dan nemen we 1 theelepel rietsuiker. Die gaan we dan kneuzen, heel lichtjes. We moeten er echt geen kracht op zetten. Als die blaadjes 1 keer gebroken zijn, is dat meer dan genoeg. We gebruiken 4,5 centiliter rum. Dat doen we bij onze muntblaadjes. 2 centiliter vloeibare suiker. En dit recept kan je vinden op njam.tv. Dat is heel eenvoudig om te maken. Vers limoensap. En daar gebruiken we 4 centiliter van. Dan gaan we het glas opvullen met crushed ice. We gaan alles eventjes roeren. En dan onze champagne. Wat belangrijk is, is dat die zeker gekoeld is. Want anders zou ons ijs ook te snel gaan smelten. Dus hier ook weer gieten we onze champagne via de cocktaillepel in het glas. En ik gebruik hiervoor Nicolas Feuillade, de Brut. Dan zetten we alles nog eens eventjes onder elkaar. En dan werken we af met een takje munt. Takken of 2 takjes. We gaan een mooie garneren. Knijp nog eens eventjes op die bladeren, dat we ook dus tijdens het drinken de aroma's waarnemen van de munt. Ons rietje. En hier hebben we dan onze Mojito Royal. Sprenkelend, fris, fantastische cocktail voor en na het eten. Cheers.